Want wie denkt dat alleen zwangere vrouwen en de Bob alcoholvrij bier drinken, heeft het mis. Bierbrouwers zien 0.0 als de toekomst en strijden om de gunst van de moderne bierdrinker. En ook de populariteit van wijn zonder alcohol groeit snel. Op de horecavakbeurs in Amsterdam was de alcoholvrije revolutie deze week overal te proeven. Hartstikke idee. Terug naar de horecava. Ook de alcoholvrije wijnmarkt zit in de lift. In 2019 groeide het aandeel met 50%. 4 jaar geleden toen we hiermee begonnen en vol in de research in een ontwikkelfase zaten, verklaarde iedereen me voor gek. Ik zei, nou ja, alcoholvrije wijn, dat is niks. Vloeken in de kerk, en dat kan niet en het wordt nooit wat. Nou ja, dat is zien waar we nu staan. Lekker bezig.